Nou, goeie. Goeie. Hoi. Mag ik wel even wat vragen? Ja. Zo jongen. De treimter, is die hier ergens in de buurt? De treimter? Ja. Nee, hier is geen treimter. Nee? Nee. Nee, ik zou het niet weten. Treimter? Nee, hier is geen treimter. De Tiesker bedoel je misschien? Nee, maar De treimter. wat zo'n treimter wezen? Ja, gewoon de treimter in de buurt. Oh, zo, de treimter, dat is een door een gebouw. Dat is de treimter, ja. Een cultureel gebouw, als een sporthal, wat is het? Het is ook een gebouw in grauw. Maar een treimter is een meerskipsruimte. Een conversatiezaal. Voetje, en we zitten in een Hollandse herder. Zo'n Friestalige, ruwherige Hollandse herder. Versteert het net of? Ja, hij versteekt Fries goed, hij versteekt geen Hollands. Dus, hij versteekt geen Hollands, nee.